In de naam van de Eeuwige, licht en vrede voor u allen. Bidden we het litaniegebed. Laten we bidden. God van ons leven, open ons hart en maak het zo wijd als de wereld waarover wij roepen als voor onszelf. Over het onschuldige bloed op aarde, van alle vermoorden en verminkten, de slachtoffers van haat en verraad. Over alle kinderen voor wie geen plaats is, die worden geboren in oorlogsrumoer, in armoede, honger en dorst. Over wie een zwaar lot moeten dragen, daklozen, doellozen, eenzame zielen, geschonden naar lichaam en geest. Over degenen die worden vervolgd, die worden vernederd en gekleineerd, en die men belastert en schendt. Over wie leven in angst, pijn en zorgen, juist ook in deze verwarrende tijd. Over wie bang zijn om te sterven en over onszelf in het uur van de dood. Op deze witte donderdag lezen we uit het Evangelie volgens Marcus, Marcus 14 vanaf vers 12. Op de eerste dag van het feest van het ongedecemde brood, wanneer het Pesachlam wordt geslacht,
zeiden zijn leerlingen tegen hem: waar wilt u dat wij voorbereidingen gaan treffen, zodat u het Pesachlam kunt eten? Hij stuurde twee van zijn leerlingen op pad en zei tegen hen: ga naar de stad. Daar zal een man die een kruik water draagt jullie tegemoet komen. Volg hem. En wanneer hij ergens binnengaat, moeten jullie tegen de heer des huizes zeggen: de meester vraagt, waar is het gastenvertrek waar ik met mijn leerlingen het Pesachmaal kan eten? Hij zal jullie een grote bovenzaal wijzen die al is ingericht en waar alles gereed staat. Maak daar het Pesachmaal voor ons klaar. De leerlingen vertrokken naar de stad en alles gebeurde zoals hij gezegd had en ze bereidden het Pesachmaal. Toen de avond was gevallen, kwam hij met de 12. Terwijl ze aanlagen voor de maaltijd, zei Jezus: ik verzeker jullie, één van jullie die met mij eet, zal mij uitleveren. Ze werden bedroefd en ze vroegen één voor één aan hem: ik ben het toch niet? Maar hij zei tegen hen: het is één van jullie 12 die met mij uit dezelfde kom eet. Want de mensenzoon zal heen gaan zoals over hem geschreven staat. Maar wee de mens door wie de mensenzoon uitgeleverd wordt. Het zou beter voor hem zijn als hij nooit geboren was. Terwijl ze aten, nam hij een brood, sprak het zegengebed uit, brak het brood, deelde het uit en zei: neem hiervan, dit is mijn lichaam. En hij nam een beker, sprak het dankgebed uit en gaf hun de beker en allen dronken eruit. Hij zei tegen hen: dit is mijn bloed, het bloed van het verbond dat voor velen wordt vergoten. Ik verzeker jullie, ik zal niet meer van de vrucht van de wijnstok drinken tot de dag komt dat ik er opnieuw van zal drinken in het Koninkrijk van God. Thank you.
Laten we bidden tot God, onze Vader, met de woorden die Jezus ons heeft gegeven. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij onze schuldenaars vergeven. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Eeuwige Vader, Zoon en Heilige Geest, zegenen en behoeden u.